Ik ben Joachim Jamaar en ik studeer aan het Conservatorium van Brussel. En ik kies voor het Cello Concerto van Edward Elgar. Het is toch Edward, hè? Ik kies daarvoor omdat het eigenlijk een geweldig thematisch concerto is en omdat de betekenis erachter ook heel fel voelbaar is. Elgar heeft uiteraard ook de moeilijkheden van de Eerste Wereldoorlog gekend. En hij wou met dat concerto eigenlijk weergeven waar het een beetje over ging. En ik beschouw heel vaak het eerste deel als dus een eerste ontmoeting met die droefheid. Maar ook vaak als een herinnering naar die tijden zelf. Ik speel het nu zelf ook, dus dat maakt wel altijd dat je een stuk veel meer apprecieert dan als je het enkel beluistert. En ook omdat je dan eigenlijk zelf zoekt naar originele manieren om het te interpreteren en ook naar alle betekenissen erachter.